Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe aflevering van F1 2020 My Team Career Mode voor seizoen 2. We gaan vandaag eigenlijk beginnen met een nieuw seizoen. We gaan vandaag verder met de Career Mode met George Russell. Super fijn dat hij aan boord is van Schaven Racing. De cash 36,9 miljoen binnengeharkt van de sponsoren. Het seizoen is dus compleet. Dit is dus de auto. Ik vind hem heel mooi. Ik denk mooier dan in seizoen 1 en in seizoen 2 van de oude career mode van My Team. Deze heeft wat meer felle kleuren. Past ook een beetje bij het karakter, denk ik, van George en mijzelf. Altijd vrolijke jongens zijn wij. Dus ja, dat belooft toch wat voor seizoen 2. We rijden gewoon weer met Mercedes motoren. Dus dat is heel, eigenlijk fijn om te zien dat we die power gewoon hebben. De sponsoren hebben wij volgens mij niks veranderd. Dus dat komt goed. Ik kon er namelijk voor kiezen om voor Honda te gaan. Maar ik denk, weet je wat, we blijven gewoon bij Mercedes. We zijn een trouwe klant van Mercedes. Misschien in seizoen 3 gaan we een andere motorleverancier pakken. Ik weet het niet. Eerst lekker seizoen 2 afmaken. Want we moeten gewoon nog beginnen met het seizoen. Dus dat belooft nog wat. Het is weer een kort seizoen. 10 races gaan wij gewoon doen. En het is gewoon kijken, wat de beste is. We hebben een nieuwe baan erbij. Vietnam. Daar gaan we voor het eerst in rijden met de career mode. Ik heb daar al wat practice sessions gedaan. Want ik ben daar nu eigenlijk op dit moment met de career mode. Maar eerst de video van deze career mode. Ik maak het even allemaal verwarrend. Dus ja, wat ik wil zeggen, Vietnam is een ingewikkeld baantje. We zijn er op dit moment met de career mode op de Xbox One. En ik heb daar veel moeite mee met sector 3. Ik rijd daar vaak tegen muren aan. Want dan denk ik mijn auto te zo willen plaatsen. Maar ja, dat gaat dan helaas niet. Bahrein verloopt trouwens hopelijk goed voor ons. In seizoen 1 scoorden wij gelijk onze eerste punten van My Team Career Mode. En dan spoelen we de tijd gewoon lekker door. En dan is het nu dan op weg naar de presentatie van de nieuwe auto in seizoen 2 met George Russell aan mijn zijde. En hier is hij voor het publiek. Nou, wat een prachtplaatje is dat dan. We spoelen de tijd gewoon lekker door. $40,77 miljoen hebben wij op de rekening staan. We zijn niet gezakt met de R&D, maar we hebben Alfa Romeo ingehaald. We zijn gewoon steady gebleven. Heel goed om te zien. Mercedes heeft wel wat terrein verloren. Red Bull heeft Mercedes gewoon ingehaald bij de Research and Development boom. We staan vijfde in de klassement met 0 punten. Hier dan dus de kalender. We gaan ook racen in Japan en Brazilië. Die zijn dus nieuw. Daar gaan we ook voor het eerst racen in My Team Career Mode. Ja, dan gaan we gewoon lekker beginnen voor de kwalificatie van de eerste ronde in seizoen 2 in Bahrein. Met een nieuwe teamgenoot, George Russell. Daar gaan we dan. Nou, hier zijn we dan voor onze eerste kwalificatie in seizoen 2 op het oude bekende Bahrein International Circuit in Bahrein dus. Q1, ik verwacht er hopelijk iets bijzonders van. Maar de auto is gewoon nog niet goed genoeg. In seizoen 1 hadden we gewoon geluk dat we een paar makkelijkere circuits hadden uitgekozen. Maar dit keer zitten er nu ook Brazilië, Japan en Vietnam erbij. Dus dat wordt nog wat lastig voor ons.
En ik verwacht niet om voor de wereldtitel te kunnen strijden. Dat pas hopelijk in seizoen 3 of 4. De DRS gaat open en we zetten de P2 neer op 14e van Ricciardo met een tijd van 1.27.5. Q2 inmiddels aangebroken en ik ga ervoor zorgen dat ik een goede exit heb uit die laatste bocht. Het is daardoor ook geel en ik wacht ook, want de rest is nu allemaal bezig met hun laatste run in Q2. En wij gaan nu ons eerste rondje in, want ik had maar één set banden van de soft. Want twee had ik er al volgens mij verbruikt in Q1. Alleen dat rondje heb ik er dus niet in gedaan. P16 op dit moment de laatste plek in Q2. De klok hangt bijna op 0. En wij komen op een P11. Op een 10e van Gasly. Dat is niet genoeg. We hebben nog tijd voor een tweede run. Dus dat gaan we dan ook gewoon doen. Iets te wijd. En dan heb ik hier een momentje overstuur. Moet ik die auto redden? En daar gaat onze run. Ik heb denk ik ook niet meer genoeg tijd om dat rondje af te maken. Dat wordt een P14. We pakken wel George Russell. Mooi, op 3/10. Dus het staat 1-0 voor ons in de kwalificatie. We starten dus vanaf P14. Hopelijk is dat een goede uitgangspositie. Je weet maar nooit. En dan gaan we gewoon beginnen voor de allereerste aflevering van seizoen 2 in My Team Career Mode. We zijn er klaar voor. Daar gaan we dan. Welcome to the 2020 Formula One World Championship. Here we are at the first race in what should be another thrilling season. I think the action this year will be very, very close. But as always with F1, you can never be too sure. Anyway, let's get started. There's no shortage of passing opportunities around the 3.36 miles of the Bahrain International Circuit, with the best at turn one, of course, and then another soon into turn four. 15 corners here, 6 to the left and 9 to the right, and we could see one or two flat spots into the tight left-hander of turn 10. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Max Verstappen lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Bottas, Stroll, Lando Norris, and Perez, Sainz, Gasly, Vettel, and Esteban Ocon, Ricciardo, Leclerc, the Professor, and Albon. They've taken a grid penalty. Russell, Giovinazzi, Kimi Raikkonen, and Kevin Magnussen, Kvyat, Latifi, Grosjean, and Nick de Vries. Now, it's almost time for lights out, so let's... Nou, hierbij dan dus de strategie soft, medium, medium. En dan gaan we gewoon beginnen voor de allereerste aflevering van F1 2020 My Team Career Mode. Seizoen 2 is onderweg. En we komen heel goed weg van onze startpositie. Twee plekken al gewonnen. Ricciardo en Leclerc verschalkt bij de start. Dat zeg ik iets te vroeg. Daardoor kan Russell hier terugkijken, omdat we worden geblokkeerd door Esteban Ocon. Nou, Ocon, rijd door. Rij eens door. We gooien onze oogteken op aan. Kijken hier naar de binnenkant van de Fransman. Ook bij Vettel en Ricciardo kunnen we kijken, maar Kvyat net niet. P9 op dit moment. Dus een goede start. Bij Kvyat kunnen we alleen maar kijken. Niet toeslaan helaas. Jammer. Great first lap. Keep it up. Goede openingsronde. Hou dat zo vol, zegt Jeff. Dat gaan we zeker doen. Tire condition is still looking good. Ronde nummer 6 inmiddels. Een sprong van 5 ronden gemaakt. En Vettel kijkt hier naar de buitenkant.
We remmen wat later en hij blokkeert zijn rechter voorband. Vettel moet nog eventjes geduld hebben. De banden zijn er wel aan, dat zie ik. Dus we moeten kijken wanneer wij naar binnen gaan voor onze eerste pitstop van de dag. Gat naar Vettel is 17e. Dat is inmiddels 19e. In de ronde nummer 7 duiken we naar binnen voor onze eerste pitstop. Vettel kijkt hier weer naar de buitenkant. Wij remmen weer wat later en duwen de Duitser daar wijd. Daardoor kan Esteban Ocon die plek innemen van Sebastian Vettel. En wij gaan pushen. Wij gaan dus naar binnen, denk ik. In ronde nummer 7, daar komen wij dan aan voor onze eerste pitstop van de dag. We gaan naar de medium band. Voor Vettel komen ze ook naar binnen. Een pitstop aan de lage kant en er is een DRS-fout. Dat is jammer, want ook in Abu Dhabi hadden wij de DRS-fout. Dat probleem is dan nog niet opgelost. Jammer, maar helaas. Daar kunnen wij trouwens ook niks aan doen. Het team moet dat automatisch opzien te lossen door middel van software of zoiets. Maar goed, daar hebben we dan dus nu geen last van, want er rijdt niemand voor ons. Dus wel of geen DRS, dat heeft op dit moment geen zin. Daar kijkt Vettel aan die binnenkant, maar wij laten geen ruimte over. Een slimme inhaalpoging om hem daar neer te plaatsen. Vettel kijkt hier naar de buitenkant. Maar dat lukt dus niet. We rijden rond op P20. Alexander Albon is aangesloten. Wij blokkeren Vettel. Albon kan hier meegaan. Het is daar 3 wijd. Oh, Albon raakt Sebastian Vettel. Dat zie ik gebeuren achter mij. En we gaan ronde nummer 10 alweer in. Nog 19 ronden te gaan. De DRS is weer teruggekomen. Goed om te zien. En voor ons rijdt Nicolas Latifi. En daarvoor rijdt de debutant Nick de Vries. Er zijn dus nu 3 Nederlanders op de grid. Super tof. Albon kan wel naar ons toe rijden. Maar daar houdt het eigenlijk mee op. Want hij kan niet aanvallen. Latifi blokkeert zijn rechtervoorband en verpest daardoor zijn exit. Wij gaan er voorbij. Maar Latifi gooit hier zijn overtakeknop aan. Albon heeft hier een slipstream van ons. Wij blokkeren zijn pad. En hebben Latifi ingehaald. P18 op dit moment. Dat is wat aan de lage kant. En Albon komt hier met een aanval voor P18. Kijkt naar de buitenkant. En wij verdedigen hard. Dat is het gewoon. Wij verdedigen ontzettend hard om die positie vast te houden. Waarom? Omdat het kan en we doen niks illegaals. Albon kijkt naar de buitenkant, is er voorbij. En we kunnen misschien nu mee profiteren van de Britse taai of hier dan gelijk een nieuwe aanval wagen. Want we hebben DRS van Albon. We moeten helaas wel Urs gaan besparen, zie ik. Diep inremmen, we komen van heel ver. Albon raakt onze sidepod.
We krijgen er ook een waarschuwing voor, zie ik. Maar P18 is dus weer van ons. En nu kunnen we naar Nick de Vries toe rijden. Die rijdt gewoon voor ons. Dat gat is 17e. Sorry, nu op dit moment 19e. Let's get into mix 3 ASAP. En de Vries is hier denk ik al gezien. Hij gooit hier wel zijn overtakeknop aan. We gaan in besparingmodus. Hier een betere exit hebben dan onze landgenoot. Nou, de Vries geeft zich niet zomaar gewonnen. Overtakeknop ingeschakeld. Daar kijkt ook Alexander Albon. Het is hier 3 wijd op het rechte stuk. En wij komen als winnaar uit die strijd. P17 dus. En Albon zit klem achter Nick de Vries. Dat zie ik goed op de tabel links bovenin. Albon heeft de Vries alweer veroverd. Heeft Kwiat ook ingehaald. Heeft wel schade, zie ik, aan de voorvleugel. Hij probeerde daar een aanval te wagen op ons, maar het is niet gelukt. The gap to the car ahead is 5.7 seconds. 5,7 seconden hebben wij een achterstand op Antonio Giovinazzi. Dus dat belooft nog wat. Albon kan hier niet aanvallen. Goed om te zien. Ronde nummer 15. En Albon komt hier gewoon met veel meer snelheid ons voorbij. Daar rijdt dan ook Esteban Ocon. Rijdt daar gewoon langzaam. En wij moeten op de rem staan om geen voorvleugel kapot te rijden. Raar wat de Fransman daar deed. Maar goed, we kijken wel naar de buitenkant. Maar daar houden wij het ook op. Ronde nummer 16. En Albon kijkt hier wederom voor een aanval. Terwijl Gert-Jan online is. Dat zie ik aan de melding. En we bereiken de pitwindow. Dus we gaan ons voorbereiden op onze laatste pitstop van de race. We gaan dan weer naar een verse set medium banden. Daar bevestig ik het dan ook. Ocon rijdt op de harde band, dus hij gaat niet meer naar binnen komen. En we duiken naar binnen. De pitwindow is dan nu ook gewoon geopend. Hamilton rijdt ons voorbij. Heel veel jongens gaan ons denk ik gewoon voorbij rijden. Er zijn nog 8 ronden te gaan. 2,5. Dat was de pitstop. Wat aan de lage kant. Maar goed. We komen terug op P19. Voor Alexander Albon. Want die was een ronde eerder naar binnen gedoken. Maar heeft Nick de Vries voor zich. En onze landgenoot rijdt gewoon langzaam in die Williams. Vond jij deze video nou leuk? Smash dan vooral op de like button. Abonneer voor meer wekelijkse My Team Career Mode video's. En schakel ook gelijk het belletje aan, zodat jij geen enkele video meer van me mist. We zitten inmiddels in ronde nummer 22. Voor ons rijdt Sebastian Vettel. Bij de slimste mens zei een deelnemer dat Vettel een wielrenner was. Nou, dan heeft hij niet goed opgelet. Vettel is dus een F1-coureur, viervoudig F1-coureur dus. En rijdt gewoon van ons weg omdat hij zijn overtakeknop heeft aanstaan. Wij komen hier van ver en halen Seb Vettel in. Dan heet de volgende Antonio Giovinazzi. En Jeff zegt, ja, goed gedaan, prima manoeuvre. Wanneer kunnen wij Giovinazzi inhalen? Ik hoop zo snel mogelijk. Groen in sector 1. Goed om te zien. We zitten er heel dicht op. Kunnen wij hier dan naar de buitenkant kijken? Giovinazzi laat daar weinig ruimte over. Maar wij hebben hier de tractie. Oeh, Giovinazzi, wat doe je? Rijdt daar iets te ver. Wij rijden trouwens ook te ver. Maar
die P16 is van ons. Goed gedaan. Dan is daar dan Romain Grosjean. Wij kijken naar de binnenkant deze keer. En P15 is dus van ons. Mooi. Dan heet de volgende Kevin Magnussen. DRS hier geopend van de Deense coureur. Maar we zitten gewoon nog te ver weg. Dus we moeten zo meteen op start-finish kijken of we er dichterbij zitten. En dan kunnen we een aanval wagen. Twee tienden langzamer in sector 2, dat is wel jammer. Maar een persoonlijke verbetering in sector 1. En dat is heel goed om te zien. Wij besparen nu ook gewoon IRS. Gooi hier onze overtakeknop aan. DRS beschikbaar gesteld. En we kijken mooi naar de buitenkant, want Magnussen laat daar de deur open staan. En P14 is van ons. Voor ons rijdt onze nieuwe teamgenoot George Russell. Een tiende langzamer en dat verliezen wij in sector 3. We zitten net te ver weg voor George Russell. Dus we moeten nog even wachten. Heb je wel een hele goede exit? Maar dan hebben we een momentje wielspin. We hoeven ons geen zorgen te maken over de bandensituatie. Russell blokkeert zijn rechte voorband. Maar wij kunnen alleen maar kijken, helaas. Er zijn nog 3 ronden te gaan. Het schiet al aardig op. Maar ik ben er bang voor dat wij geen punten gaan halen. In onze eerste race van het nieuwe seizoen. DRS op George Russell geopend. We zitten in besparingmodus. Kijken naar de buitenkant. Russell blokkeert weer zijn rechte voorband. Maar het lukt op dit moment gewoon niet. Ik weet niet wat Jeff zei, volgens mij zijn er nog 3 ronden fuel remaining. We kunnen alleen maar naar hem toe rijden. Want inhalen lukt hier denk ik niet zo goed. Rood in sector 1, een tiende langzamer. Hier dan weer DRS beschikbaar gesteld. En kunnen wij nu naar George Russell toe rijden? Ik denk het wel. Het gat is 3/10. Het gat bedraagt. Zeg ik dat goed? 3/10. Ik weet niet of ik dat goed zei. Van dat woord bedraagt. Maar boeien. Dat interesseert mij niet zoveel. Russell rijdt trouwens op de harde band. Die heeft maar een 1-stopper gedaan. En wij gaan zometeen ronde nummer 28 alweer in. Voor Russell rijdt Kimi Räikkönen. En dat gat is 2,4 seconden. 2,3 seconden. 2,2 seconden op Kimi Räikkönen. Russell is dit keer wel gezien. Wij kijken weer mooi naar de buitenkant. En Russell is verwezen naar P14. Wij rijden dus op een P13. En voor ons rijdt Kimi Räikkönen. Het gat is 1,6 seconden. Dat kunnen wij misschien nog dichtrijden. Maar ik weet het niet zeker met nog 2 ronden te gaan. Het is daar geel. Daar staat een Red Bull stil in leidende positie. Dat is volgens mij Max Verstappen. En dat is opmerkelijk. Want in de vorige career mode. Toen ik de GP van Engeland niet had verwijderd. Toen reed Max voor Ferrari. En viel hij uit in leidende positie. En hier in seizoen 2. Want het was toen seizoen 2. Het is nu seizoen 2. En Max valt uit. In de leidende positie. Hoe toevallig is dat? Daar staat Verstappen dan. Net voor de pit-ingang. De laatste ronde loopt. 35.000ste sneller. Mooi. En ik denk dat wij Kimi Räikkönen niet meer kunnen passeren. Dus ik denk dat we gewoon op P12 finishen. We
Lewis Hamilton wint de openingswedstrijd in seizoen 2. Dat had eigenlijk Verstappen moeten wezen, alleen die viel uit helaas. Mooie gevechten gehad. P12, net geen punten. Ach ja, hopelijk kom ik beter voor de dag in Vietnam. That's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé. And Mercedes have pulled off a great victory here today. So, Anthony, what made the difference out there today? I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today. That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times. And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today. Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today. Hier werd dan dus de uitslag. Lewis Hamilton wint de wedstrijd. Esteban Ocon pakt zijn eerste podium. Charles Leclerc naar P3. Leclerc krijgt een driver of the day. Wij dus naar P12. We zijn vertrokken vanaf P13. Een positie gewonnen. Russell ook een positie gewonnen. P14. Goed gedaan. Hij zat er goed bij. En is maar op een seconde ongeveer, 2 seconden van ons gefinished. Dat is heel goed. Geen punten gehaald, maar dat boeit gewoon helemaal niks. Russell zit er gewoon bij. En ja, hier dan zijn we dan weer terug bij het normale. Dit was dus de video, mensen. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Heb jij genoten? Beloon het dan vooral met een like. Ben je nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 2020 My Team Career Mode afleveringen. Schakel ook het belletje aan, zodat jij geen enkele video meer van me mist. Dan ben je altijd op de hoogte wanneer er een nieuwe video aankomt. Volg me ook even op de sociale media. Mijn gebruikersnaam staat in de beschrijving. Dit was het journaal, mensen. Tot de volgende keer bij F1 2020 My Team Career Mode. Ga verder in Vietnam.